Hallo allemaal, welkom bij een nieuwe Achter de Schermen. In deze aflevering nemen we een kijkje in een heel bijzonder huis, het Ronald McDonald Huis in Maastricht. Dit huis biedt een tijdelijke thuis aan gezinnen waarvan een ziek kindje is opgenomen in het Academisch Ziekenhuis in Maastricht. Het Ronald McDonald Kinderfonds heeft zo'n 15 huizen in Nederland. En nu willen ze ook in ons land een warme thuis bieden aan gezinnen die het heel hard nodig hebben. Goedemiddag. Goedendag. Ik ben hier in het Ronald McDonald Huis. Bent u de huismanager? Nee, ik ben vrijwilligster, al heel wat jaren. En de manager die zit hier de gang door en dan linksom de eerste ruimte die je tegenkomt. Oké, dan ga ik op zoek naar haar. Dank u wel. Oké, tot straks. Zes. U bent de huismanager? Ja, dat klopt. Margot de Kok. Welkom in ons huis. Een heel bijzonder huis. Het is een heel bijzonder huis en samen met mijn collega Annelies en onze 74 vrijwilligers bieden wij een thuis aan ouders waarvan het kind is opgenomen in het ziekenhuis. Mogen we eens kijken? Maar natuurlijk, we gaan een rondje lopen. Nou, dit is de woonkamer van ons huis met de keuken. We hebben 17 gastenkamers, dus we kunnen 17 gezinnen tegelijkertijd huisvesten. En dit is de plek waar al die gezinnen bij elkaar komen. Hier wordt gegeten, hier wordt gekookt, hier wordt de afwas gedaan. Het is eigenlijk net als in een gewoon huis. Ik kan me ook voorstellen dat het niet makkelijk is om in zo'n moeilijke situatie contact te zoeken met andere mensen. Dat klopt. En we zien dat het in het begin vooral heel lastig is. Als mensen net binnenkomen, vaak in een staat van chaos en wanhoop, dan hebben ze heel erg genoeg aan zichzelf, maken ze niet zo makkelijk contact met anderen. Maar op het moment dat je wat langer met elkaar in huis zit en hier ouders herkent die je ook kent van de afdeling, dan wordt het makkelijker om met elkaar te delen. Ook omdat je jouw verhaal kunt afzetten tegen dat van een ander en ervaart, ik sta er niet alleen voor. Dus hier kunnen ze samen een potje koken? Ja. Ja, en het is een bijzondere plek, omdat het zo... Het is eigenlijk een heel universeel gevoel. Of je nou verdrietig bent, of je voelt veel hoop, omdat het misschien wat goed gaat. Heel veel andere ouders herkennen dat gevoel. Je bent hier in een gemeenschappelijke keuken, dus er zijn nog gezinnen die hier komen. Klopt. Hoe voelt dat aan? Fijn. Ja, dat je gewoon als je thuis, of ja, hier thuis komt, zou ik maar zeggen, dat je wat aanspraak hebt. En dat je met mensen over dingen kunt praten, over je eigen kindje, over wat er met hun gebeurd is, zeg maar. Je zit toch allemaal een beetje in hetzelfde schuitje, zou ik maar zeggen. Want voornamelijk mensen die wat verder weg wonen, die hier dan verblijven. Het is ook emotioneel niet te onderschatten. Hoe ga je daarmee om? Je leert eigenlijk heel goed om het verhaal van een ander ook bij een ander te durven laten. En dat heeft voor mij met respect te maken voor degene die tegenover mij zit. Een ouder die het moeilijk heeft, die help ik niet door in mijn eigen emotie mee te gaan, maar die help ik vooral door te vragen, wat kan ik voor jou doen? Wat heb jij nodig? En dat creëert vanzelf een bepaalde respectvolle afstand, zonder dat je ongevoelig wordt. Want uiteraard raakt het ons ook als kinderen overlijden of als gezinnen die wij maanden in huis hebben gehad, toch met lege handen naar huis moeten. Borgs. Ja. Dit is voor uzelf en het origineel voor de verzekering. Ja. U gaat naar huis, u verlaat het Ronald McDonald Huis. Ja. Hoe lang bent u hier geweest? We zijn hier 5 nachten geweest. 5 nachten. En nu mag de baby mee? Nu mag de baby gelukkig mee kennis maken met zijn andere broers. Mm-hmm. Het is een jongetje. Ja. Die zijn thuis op hem aan het wachten. Hoe was het hier in het huis? Heel mooi. Echt een uitkomst voor mensen. Zeker, ik was net bevallen. Geen plaats hier in het ziekenhuis. En
Dus dit was voor ons wel een uitkomst om toch kort bij de kleine te zijn. Naast de gemeenschappelijke ruimtes in dit huis zijn er ook natuurlijk de privéruimtes voor de ouders. En daar ga ik nu een kijkje nemen bij Kim. Kim? Ja? Mogen we binnenkomen? Ja. Tuurlijk, kom maar binnen. Hallo. Kom binnen. Hallo. Dit is hier je privéstekje? Ja, een tijdelijk plekje. Zolang dat Meg in het ziekenhuis ligt. Dus, Sinds afgelopen vrijdag is het nu 14 weken. 14 weken? 14 weken. Ja, als je gaat natellen, het is eigenlijk nog als gisteren. 6 juni is het ongeluk gebeurd. En dan... Je dochtertje heeft een ongeval gehad? Ja, auto-ongeluk aangereden met de fiets. En ja, het is eigenlijk nog een wonder dat ze overleefd heeft en dat ze zo ver is gekomen. Dus ja. Voor mezelf had ik zoiets, ik wil gewoon bij haar zijn, dat ze in ieder geval weet dat wij er voor haar zijn. Ja. Het is heel moeilijk. Mm-hmm. Ze heeft ook nog een zus of zo? Ja, een klein zusje. En ja, de verhaal is het ook moeilijk. Maar ja, ze moet telkens naar het ziekenhuis komen. Zij speelt natuurlijk ook veel liever met vriendinnetjes. En ja, voor haar is het ook aanpassen. Het kan soms niet goed, hoe zij het graag wil. En dat was ook haar angst. Want ik wil geen enig kind blijven. En ja, heel begrijpelijk. Maar je moet een beetje schipperen. Je moet schipperen. Ja. En in het weekend komt ze dan bij mij logeren. En in de zomervakantie ook. Zo in die periode wat we nou gehad hebben. Dan denk je, dan is ze wat meer hier. En dat vindt ze ook prettig. Mm. En dat verwen je er een beetje. Mm. Niks meer belangrijk als je eigen kind. Werk niet, geld niet, huis niet. Het kind, daar ga je voor en dat doe je voor. Het is je eigen vlees en bloed. Dus doe het voor mij. Ja. Oh, oké, prima, dankjewel. Ik kom ik even. Hoi, hoi. Christel, er komt ook zo'n huis in België. Eindelijk, zou ik zeggen. Het heeft lang geduurd. Ja, dat klopt. Nu, België is voor McDonald's een hele kleine markt, dus we hebben maar een beperkt aantal restaurants. Toch zijn wij eigen aan de filosofie niet bij de pakken blijven zitten. Dus in 2001 is het Ronald McDonald Kinderfonds in België opgericht. Maar tot nu toe hebben wij eigenlijk families geholpen waarvan de kinderen geboren worden met schizis, beter gekend in de volksmond als een hazenlip. Maar nu denken wij ook dat wij klaar zijn om inderdaad zo'n mooi huis en dit prachtige initiatief ook in België te gaan toepassen. En hopen wij het allereerste huis te openen in 2016. En waar? Aan het UZ Brussel, dus op Campus Jette. En het wordt inderdaad een heel cocooning, een heel warm huis waar eigenlijk de families zich absoluut gaan thuis voelen. Het doet echt deugd om te weten dat er zulke mooie initiatieven bestaan. Voel je jezelf ook geroepen om dit project te steunen of mee te werken? Dan kan dat binnenkort ook in België. Surf naar www.kinderfonds.be en daar vind je alle informatie. Zeker doen. Heel graag tot de volgende Achter de Schermen.